Right, is het recht mee, bro? Oei. Oké. Laat zien. Oké, right. Laten we beginnen. Daar is mijn camera, hè? Is dit mijn camera? Ja, die kleintje. En die? Daar is jouw. Zoals ze samen met mij praat, hij telt je op, maar nu waren niet. Zoals twee angles. Oké. Zie je nou? Zo, zij kan hem ingaan en kijken. Nu waren niet. Is het recht mee, bro? Ja, ik weet het. Right, kwai. Laten we beginnen. Oké. Goedemiddag vrienden, of goedenavond, of goedemorgen, wanneer jullie naar jullie video kijken. Jullie, welkom bij Wisdom of Solomon. Kan jullie het geloven? ITG. The one and only. Is aan die skag. Is het niet zo? Kan je jullie voor? Ik wil beginnen. Ik wil gewoon een beetje context geven wat aangaan. Die bro. Jarri. Weet jullie hoe ons gesukkel om een dag te krijgen om bij elkaar uit te komen? Finally, zoals die Engelse man zei, the rest is history. ITG, welcome to Wisdom of Solomon, my bro. Het is voor ons een honor om voor jou hier op hierdie kassie te hebben. Ik weet, jy is bezig. Jy doen jou ding, man. En voor mensen om hulle tijd soms op sy te sit en 'n conversation te hê, is dit so maklik. So, julle moet daai kan staan. Asseblief aan die camera gaan julle optel. Anyways, welkom weer eens bij Wisdom. But anyway, my bro. Ik wil hier, ik ga op je spot zitten, man. En net om je ijs te breken. Gooi voor ons een young freestyle over wie ITG is. Naam van waar vandaan TV ook komt. Gooi voor ons een stukje gewoon daar, man. Laat die mensen hier kan zien wie is ITG. Moet je me voorstellen? Ja, kwijt. Oké, so mijn naam is Ethan Skeepers, staatsnaam ITG. Ik is 21 jaar oud en ik is geboren in Stellenbosch en ik woon in Kuilmen. So ja. Maar bro, ITG, waar vandaan komt mijn naam ITG? Yo, hoe kan ik zeggen, ze bestaan als jongens en jouw vrienden noemen niet jouw naam. En zo uiteindelijk van mijn vrienden afgekomen bestaan. En toen wat ik nog begon aan die muziek, begon met muziek nou en toen zoek ik naar een naam. Toen weet ik je wat de naam zeg ik, maar jij komt van elkaar met bijnaam. Oké. Daar werd de naam niet opkomen. Dat is interessant en zo, maar ja, toen ga ik maar niet met die naam. Kwai man. Jij praat nog van in de music industry. Jij rap. Waar kwam hij vandaan? Is hij familie wat rap? Of in de music industry? Nog wel, ja. Maar pa, hoe kan ik zeggen, mijn neefs. Ik was op de lagere school, hulle was op hogeschool. Dat is altijd zo gekomen na school. Als oorschool het is de lagere school, het is in de hogeschool is uit. En dan is het elke tijd zo bij mij neefs huis. Dan record nou nog op hij. Kan ik zeggen, autische computers, maar hij groot computer. Hij was nog niet flatscreens, die goed dan niet. En ja, dan record hulle music en dan zit ik en mijn andere neefje, mijn jongere neefje, like in de kamer bij hulle. Dus nu record hulle en zo. Eén keer kom maar niet zo, hulle school het later te gaan. Toen, like net zoals met altijd stop zo van, maar hulle nou aangaan. Toen doen we net ons eigen ding en zo. En had ik mijn eerste naam bij record en toen wijs ik van mijn neef, mijn oudere neef. Maar nou in dat, het aangaan en ja, hij zit er begint het. En toen heb ik samen met mijn oudere neef in een groep geweest. Die lang keer opgebreekt, andere groep opgebreekt. En toen ik heb een vriend, had ik samen repen. Dus ik heb al 4 jaar denk ik, 5 jaar, ook opgebreekt. En toen ga ik op mijn eigen. Oké. Je praat van groeps opbreken, nee? En ik lees het ook zo, vooral groeps, hou niet lang, niet allemaal. En video. En hoe komt breakgroups op, man? Voor mij personally, zal ik zeggen, voor mij was het zo. Ik kan niet altijd met alles gaan. En dan is die andere mensen uit andere groep is, wat hulle alles geven, hulle effort in zitten in dingen niet. Dus ik moest altijd, voor de mensen die samen geweest in de groep, altijd smeken om te komen recorden. Dat was bij tijd dat we er eens uitgestikt hebben. Dan, hoe kan ik zeggen, zak mee plakken. En zo wat er maar gekomen en toen is het ook zo, hulle blij niet weg en zo, toen los ik het maar. Toen ga ik op mijn eigen. Ik kan niet, op een of andere dag is de mensen dwang voor iets om te doen. Staan zo, ik heb een passie voor dit en kijk waar is ik vandaag. Ik zie ja. Kijk eens Sam, jij
Kuilman, hè? Kijk man. Alle jaren dan? School Correct. gegaan? Ja. Laarschool is in Kuilman, hè? Is dat laarschool in Kuilman? Ja. In woordschool ook, nee? Hier, bro. Broers, zusters? Ik heb een broer en 2 zustertjes. Nee, een broer en dan heb ik 2 zustertjes. Oké. Ja, correct. Ma en pa leven nog? Ja, bro. Oké. Bij elkaar? Gesplit. Lang al? Ja. Oké. Was je jong toen je malen gesplitterd of? Zo, kan ik het doen? Ik was ja, denk ik, 12. Ja, dat is lang terug. Ja, of ja. Blijf je bij je ma of blijf je bij pa? Bij mijn oma. Bij je oma. En hoe is je verhouding met die ma en pa? Met mij, man, mijn pa. Ja, ja. Soos, als voor mij is like, baie goed. Like, hulle support me met alles wat ik doe. Mijn ma was sinds day one mijn eerste supporter. Maar hoe kan ik zeggen, mijn eerste mic gekocht. Laptop. So sy is net 'n rede wat ek kan dankie sê hoe ver gekom het. Onthou. En sy het geglo in my so en my pa ook ja. So ja, support en met alles wat ik doe. Baie trots op my. Nice man. Je ma's naam is? Mariana. Shout out Mariana man. Luister hier zo. Vandaag se laities, hulle sê mos 'n bietjie controversial question. As hulle pa nie daar is nie, dan is hulle lost. Ek praat van seuns. Het jy daai ervaar waar jy miskien die pad 'n bietjie byster geraak het en die trap 'n bietjie uitlyn het omdat jou top aan ja is vir jou nie? Ik zal het zo zeggen. Ik heb maar net, hoe kan ik zeggen, ik net gevat, like, ik ga mezelf bewijzen voor allemaal. Zo, en mijn passie wat mijn gedachten zit op mijn muziek en verder gaan met dit. Zo, ik heb nog heel like, een andere dingen gedacht of zo, like, staan, dwalms gebleken en gangsters in mijn eigen route. Dink jy as jy nie musiek gehad het, wat sal jy gehet het om terug te val het want jy sê mos nou jy fokus op jou musiek. Jo, ik weet zelf. En ik heb sports gedaan, maar ik heb sports gelost. Op school gelost. En ik weet het wat zou ik doen. Ik zou blij met muziek gevonden en muziek doen en zo ja. Broer en susters, hulle musiek in? Mijn broertje, ik denk hij is nou 13 als ik recht is. Ja, ik weet het volgens mij, maar hij is nog uit 8 jaar, uit 8. 13 als ik recht is, uit 8. Ja, ja, ze is recht. Dus hij kijkt bij op naar mij. Nice. Hij kijkt bij op naar mij. Hij is, hoe kan ik zeggen, hij is ook bij elkaar met muziek. Nog geen muziek record. Ik denk hij de record op zijn phone. Dan hoor ik altijd, like, als hij misschien naar mij toe komt of zo, naar Oost-Huis toe komt. En dan hoor ik like, hoe zijn nummers en zo, dan rap hij altijd mijn muziek eerst. Dus hij support van mij ook like, met mijn muziek en zo. Nice. Dus bij hoe mij breek om mij en zo. Ja, ik weet niet, of gaat hij nog verder gaan met dat, maar ik zie maar wat hij doen. You know, like op het ogenblik, kijk je maar net wat hij doet. Hoe kan ik zeggen, ik nog even hem geholpen met zijn eigen number record of dan is iemand met kijk wat hij eerst te doen. Bestaan voordat ik ga helpen. Zo ja, is niet mijn broer, ja, mijn broertje. Is nou jong dames wat die kyk, is 'n aantreklike jong man. En hulle wil weet as jy single. Ik is single. Complicated? En een relationship. Okay. So daar hoe julle ITG is nie beskikbaar nie. Ongelukkig moet ek nou vir julle daai slegte nuus gee. Broer, jou broer sien jy dat hy in hy veld in gaan. Mense dink vandag, right? Jy vat die mic, jy is in die studio, hy gaan sy. Boom, hy gebeur die dinge. Wie ek het regtig so? Jo, voor mij, ik heb dan 2016 begonnen met muziek. En zeg maar, ik was in groeps en zo en zo. En ik heb nog een zeggen van het einde van 2018, als ik recht is, ja, 2018. Ik denk dat like, muziek begonnen eerder zeggen te vatten en dan zeg ik, maar ik heb het talent voor dat. 2019 heb ik mijn eerste hit gegeven. Ook nog niet viral, maar like, allemaal het in song gekend. Het was 24.000 views op YouTube. Dus hij was mijn eerste grote song op je ogenblik. Zo wat ik zie van hij tijd af, like, en toen gaat het niet. Dus ik heb begonnen met hip-hop, R&B. En die dingen nog begonnen met comedy, van op ogenblik maken we nog kom. En mijn eerste viral song wat ik gedaan heb was House. Wat ik nog van een paar wat 24.000 rated op YouTube, dus de muziekvideo geschiet en alles. En na die en toen
toen try ik maar net die, want ik heb net gehoord van mensen doen like TikTok gom goed en toen check ik maar, ja man, hoe like net. Mom toets, mijn eerste song, bloot op TikTok. En dan zag wat ik net aan gewoon met danges en wat ik boekings gecreëerd en like net opgebouwd zo. Voor mij personally, like, hoe kan ik zeggen, dat is mensen wat een jaar vat om op te bouwen, mensen wat 2 maanden nog eens lang in de game en zo. Zo ik zal ik aan zien, maar like, het is niet patience wat ze doen, verstaan. Je mensen van je house song wat je nou van praat, viral, right? Je krijgt bookings. Dat kan soms veel voelen, is te veel voor je op één slag om mee aan met te deel. Hoe het zeggen deel met die prijzen, mijn bro? Oké, het was er nog geen bijen. Baie boekings gekregen. Maar wat ik maar bekreeg was, eerst mijn kom-song met viral en het like. Voor mij was het like zo naweek, like, ik was elke naweek aan van de ISAF. Waar mijn mensen gaan ze alweer bijvoorbeeld. Zo hij was like elke naweek en like misschien nog in de weekend vakantietijd of like student nights of zo. Hij zat bij van mij. En toen ook al het groes ik me nou. Daar nog meer gigs en zo ja. Maar voor mij persoonlijk is het in zo van is was voor mij nice om te zien. Hoe kan ik zeggen? Hoe de mensen personal songs zingen, man. Verstaan? Zij maakt muziek, ja, dat zien die views is op en klomp views, maar die moment dat ze gaan performen, personal van mensen, deze moment waar ze gaan voelen, like, maar joh. De mensen songs zingen, deze moment waar ze gaan voelen, maar joh, nee. Zij is die persoon. Zo, man. Verstaan, zo, ja. Kijk je, zij heeft een hit song uit, Call It Goose, en soms kom je prijzen ook aan van ik moet weer, ik moet de top up, ik moet de top up, ik moet de top up. Dat is amper zo'n addiction. Hoe oud jij steen dat bij bro? Ik zal even liggen, nou, ik Call It Goose, like voor mij personally, like, ik wil niet de beste. Ik zal even liggen, no? Dan Call It Goose. Na Call It Goose heb ik niet op bereik gevat, maar zoals ik nog zei, like, voor mij was het amper zo prijzen. Ook niet eigenlijk prijzen, nee, maar dus, like, voor mij was het like, even een beter song als hij het zit, man, verstaan. So, like, mensen horen die song nou in, like, ik kan niet nou in een song zitten, verstaan, want mensen, ik spreek bitter song, bitter als hij. Zo, toen ik een kort breakje gevat en zo, zeg ik niet van mezelf, hey, man. Dat is goed, want mensen gaan liken, en dat is goed dat mensen gaan liken. Zo, ja, maar ik zal er liggen na, je song was je prijs een beetje like. Beetje hectiek en zo, maar ik heb het afgeleerd en zo, niet. Dus like, ik release nog niet en zo. Zoals ik weer zei, mensen gaan niet alles liken. Yes. Mensen gaan niet alles liken zo. Ja, wat mensen zeggen mensen. Mensen danken als opinie. Elke persoon heeft opinie. Zo ja. Nice man. Jouw kop is recht aangeschroefd als je zo denkt. Je daar zomaar van staanspoor afgekomen of van, is het makkelijk om te accepteren als iemand wil zeggen, mijn broer, nee, ik luister hij dan niet. Of zou je nog zo zeggen, dat Call It Goose was duizenden views. En die drop ze weer een song en dat vat lang om weer op hij high te komen. Hoe deel ze met, als ik kan zeggen, als ik je woord kan gebruiken met regret, want zij voelen nou, maar hoe dan nou, waar is mijn fans aan? Hoe kan ik niet weer dat hij validation krijgt of hij liefde krijgt voor mijn song wat nog uit te zeggen? Hoe zeg je jezelf? Het is oké. Maar het is makkelijk om mij te doen. Zo kan ik zeggen. Hoe kan ik nou zeggen? Ik is maar niet gewoond, man. Voor mij was het net zoals ik weer zei, like, life is life. Daarin, zoals een artist ook gezegd, ook op een interview, like, zei elke artist, ik zal zeggen, elke artist, like, hoe kan ik zeggen, een piek. Als een piek wat ze heeft, dan komen ze af, dan kunnen ze weer piek en dan af met wat zij doen en wat ze uitzet. Zo ja, ik heb mijn piek gehad en zo, zo up en down zal ik zeggen. Zo, zodat ik me gewoon raak en dat en zo. Verstaan? Elke artist heeft zijn piek. En zijn season, zo zeggen. Kijk eens, jij mensen van boekings, nee, je gaat naar plekken toe. Wat de ouderdom was jij geboekt al? Ik was 18 denk ik. Eigenlijk was 17. Sure. 17, de eerste huisnaam wat ik ben geparaat had. 17, kijk je, ik was joh. Toen moesten we voor me klappen. Ik wil nu daar naartoe gegaan, maar anyways. Ja, toen moesten we politiestatie gaan in die dangen, ze noemen ze goed toch? Even David. Ja. Dus hij goed gekregen. Ik weet ook kan ik het zien, maar niet de les. Toen is hij goed me nog gegaan. Hij was 17 denk ik, ja.
Toen die mensen zeggen, waarom wij dingen? Maar ze gaan niet bij die dingen. Maar we zitten goed bij ons geëet, want we zeggen, we moeten het krijgen, maar ze krijgen goed te waren mensen niet. Ze zijn deze daar, joh, ze krijgen maar deze wat 16 is, en ze klappen en zo. Ik weet niet hoe organiseerd hulle niet, maar ja, deze daar zijn maar niet zo talent en whatsoever. Ik weet dat is illegal, maar dan gaan ze mensen uit van. Maar ja, en 17 ja, 17. Kijk eens, hij is geëxposed aan baie goed van op zo'n jong ouderdom. Zijn clubs, mensen drinken voor jou, hulle roekie voor jou. Was hij urge daar, ik wil ook hij try man, kijk hoe lekker ik dan gaan als die mensen doppie vat of hulle roek. Ik moet het explainen. Ik zal eens zeggen, zoals ik kijk roekie, ik doe het dwalm. Ik speel dwalm. Ik zal me ook een pijpje vat. En nou en dan bij special occasions zal ik nou mijn toppie vatten en zo. Maar als ik mezelf zal ik zeggen, ik like achter mensen dan gaan. Zo ja. Kijk maar, jij mensen het nou net, jy laat het zo makkelijk klinken. Want die kinders van vandaag, en even in general man, even by jong daal, als ons exposed wordt met peer pressure, is het makkelijk om je standplek in te nemen of kalm te blijven onder peer pressure niet. En jij laat het me zo makkelijk klinken dat is oké, ik kan zomaar net zeggen nee. Want dan gebeurt het weer, dan moet ik weer niet zien. Somewhere along the line, dan ga ik in en dan vat ik maar die dopje of ik roep maar die pijpje. Maar ik is nog niet op bij ouderdom waar ik het veronderstel is om te nemen. Want die is een leiding wat opkijkt naar jou. En hulle hoor wat jy sê. Hulle word exposed aan hierdie goed. Jy sê baie maklik nie. Maar waar net jy vasgehou om vir jouself te sê dat no matter what, ek gaan die ingaan. Hoe kan ik zeggen, ik is baie open-minded en like, ik denk baie fair, verstaan? En plus ik nog een aard, dus ik kan niet goed doen op social media. Zoals jij nou zei, like kinders en zo. Dus ik zal nooit op een video of whatever, like met ook een pijp zetten en zo, niet, of like drank of zo, niet verstaan? Dus ja, ik wil maar niet de kleintjes ook in die jongere mensen inspireren, verstaan? Dus ik kwaai om ook een pijp te roken en te dranken, maar ja. Rap moet je een zekere persona uitwijzen. Je moet wijzen, je is sterk. Die mannen rap van girls willen zien girls in een zekere way. Hulle praat van je moet roek, je moet drinken, je moet klomp geld hê. Het sy gevoel, jy moet op die way uitsit as 'n rapper om daarvan te rap. Want dis mos nou amper is die trend om daarvoor te gesels in jou song, as ek dit mag so sê. Ik zou voor jou zeggen, ik weet ook hoe het zo is, maar mensen, deze of al die tijd zal ik zeggen, mensen zijn meer interessant is naar negatieve songs als positieve songs. Het gaat maar zo. Je kan zien wat deze aangaan en zo, maar voor mijzelf, like, die mensen die ik ontmoet heb, toen kan ik zeggen fans en zo, zal altijd mij zeggen, ja niet artiest zijn naam noemen, maar zij is zo'n high groepje, zij is zo'n high mensen, like, zij, ja, ik ga niet namen, maar niet met de list, hoor ik nog weer niet. Maar anyways, baie kom mensen naar mij toe. Zij is zo hulle niet. Ze maken zulke muziek wat hulle maken en zo niet. Zij is nog like een bestaan, like, op een rechte pad en zo. En dat is wat ik maar niet wil voeren, wil brengen en zo. You know, daar gaan nou, zoals ik zeg, ik is ook goed perfect en zo. Daar gaan het dan ook om wat ik voel. Maar ik wil een lekker klapnaam met ze maken, verstaan mensen lekker vibe. Zo ja. Aitie, wat is daarvan een van die snaakse goed wat al met jou gebeurde terwijl ze geperform het? Zo. Je snaakse goed toch? Laat ik rustig het noem net één ding, is fijn. Terwijl ik perform of terwijl ik als ik gig en zo? Terwijl je perform, ja. Oké, nou niet terwijl ik perform, maar terwijl ik gig was. Daar was like een oude auntie. Ik denk wel eens een woester en was een woester en ik heb perform, ik heb klaar perform. We staan in zo'n festival. Dan was bij Nicky's festival ding, waar al die artists, Afrikaanse artists en zo. Ik was klaar perform in, ja ik was klaar perform ja. Toen vat ik nou piksam, die twee meisjes, maar jong meisjes. Achterna kon die auntie nou hier te bij ons, en dan mijn girlfriend is ook samen, mijn driver samen en mijn DJ samen. Ons zijn like één kan maar nou, ons kijkt nog verder die show en wat. Ja, hier zit die auntie nou voor mij, ik moet nou
'n bitter piek vat van die meeste is nou skaam vir myself, weet ek of vir haar van onthou as ek glo mense dat piek se verraad saam gevat het saam my. En toe kom die auntie met ons saam, weet jy was een van hulle ma's, ek dink is een van hulle ma of hulle aunties of whatever. Sê maar nee, ek moet hoe kan ek sê 'n regte piek vat saam hulle. Toe vat ek die piek. Terwyl my meisie staan hier by my. Paul die auntie nou vir my, skiet vir my kaarte. Ik zeg, joh. Ik slag, joh, kijk, Anthony zien is dat iemand bij mij. Ik weet niet of ze geweten het, maar het is like, joh, hij was like... Maar ja, is één van die dingen. Klopt, dan Bro, hoe deal je met fame? Ik zal je liegen, de eerste keer dat ik opgebouwd werd, like, joh, het was like, hoe kan ik zeggen, zij krijgen alleen die attention. En like, zus... Het andere had ik me nog gelijk gewoon geraakt en zo. Maar dat ik zei dat de opbouw wordt, like mensen, like, hoe kan ik zeggen, social media, blauw opkomen, zo man. En like, weet je, wakere mensen noemen die maar elke dag, lieve dag, wat ik opgebouwd mijn eerste viral zo. Elke dag mensen hadden me een message dat ik dan bellen. Kijk, alles die nu zo'n message, alle bellen ze me op WhatsApp. Hoe doen normal call, als ik like dat ik op, hallo. Als je het ziet, als ik ja, dan zeg je mensen, moet je liggen. Maar de waker heeft me noemen in het leven staan. En dan is het like, ja, moet ik belok van om reden van, ik weet niet wat zij is. En ze kan ook niet zomaar met noemen reden van, om reden van, partij mensen zijn zo lastig na. En ik denk misschien of zo, of ik is bizar, dan bellen mensen met WhatsApp video call. Dan kom je zo naar zeggen, nou ik is bizar en zo en zo. Maar dan houden we nog steeds. Dat is nog steeds aan houden. Ja, dan moet ik maar blok. Zo, hij was een beetje met hectiek en like, ja, moest nou al die meisjes uit dat ik opgebloeid, die was single uit tijd, like, meisjes zaten met DM's en like zo. Maar ze like, nou, nah, ik het zo, like, ze weet, ze raakt moest gewoon man bij dan man, ja. Zo hij is nog iets meer. Yes. Ik lees en hoor baie van hoe artists perform bij clubs of shows of festivals, whatever ze het wil call. En dan sukkel hulle om hulle geld te kry. Het jy al so 'n situasie beleef al wat jy het perform en 2 maande na die tyd soek jy nog veel geld? Ek dink elke artist as hy begint met music of like begin opbou. Ja? En wat wil mense amper soort waardes van jou. Ek het al hy een keer hoor kom as ek reg is. Een keer ja. Ek gaan nie plek se naam no problem. So, as klaar is hoor en verby. As ook al ek ken die een soms as in 'n groep en hy het nee gelig. Ik kan niet was in een groep. Ja, ik denk was in een groep, ja. Als het was een boek. We waren nog jong dan. Ik denk was 18, niet 18 geworden. Ja. En ik en hij is niet een jaar uit elkaar. Zo, ja. Als het was een boek. En die oude interesseerde de oude gaan voor ons betalen na de gig. Ik moest mijn eigen materiaal betalen voor mijn mensen om me te datum nemen. Dus ik moet like, naast me naar haar komen en zo. Dan kijk ik nog mijn geld en zo, man. Alright, deel 7 oors, oké, als we klaar bijvoorbeeld. En dan, daar moet je, like, voor ons betalen, maar hoe is klaar bijvoorbeeld, die man zegt voor mij, even kijken, bro. Ik denk dat je die baas of iemand die nog eens geld gesteden, of als hij nog geld maar hij zal voor mij, worden ook gewoon, hij was op de zaterdag, het is zondagmiddag zelf met mijn geld erin zo, man. Hij nog nooit gebeurd, ik heb hem weer gemist iets. Toen ik hem like een kans, weer gemist iets. Toen wat in het komt, like, ach, wat gaat het met man? Je gaat nog van mij steren dat man. Als maar niet zo en ik ga maar niet te weer aan doen. En toen is dat zo weirdste, no? Toen bijvoorbeeld ik weer bij plek, man, toen, ik denk dat weer manager. Toen zei ik van mijn manager, maar jij, dat dit gebeuren en dat gebeuren en dat en zo. Bij die klap me nou. Ja. En toen wat kom, hij moet een post geven. En voor ik ga performen, ik denk ja, voor ik ga performen, ja. Toen gingen al die andere ja, toen ik ben professional man. Hij deed mij man, hoe kan ik zeggen, als je helemaal verzin naar net, dat ik kan, die zijn niemand met rest. Dus voor ons was het lampen zo like, ja, ze gaan die geld krijgen na de kick en zo, was het ook. Wat ik nou nog doen met geld was. Zo met Peru. Zo ja, ik denk nou, ik geloof aan het gebeuren met ja, kaart, zo'n paar mensen daar gaan mensen nou. Hoe is jouw stance met God, als ik het mag vragen? Baie goed. Ik zou op pistool, ik was nou universeel. Wat is het dag maandag? Gisteren, ja. Zo ja. Mijn oma en mijn opa is onder de jaren in de kerk en zo. Ja, mijn mensen dat ik me altijd in mijn kerk toch aan en like, zo.
As jy so down and out voel, voel jy dat God vir jou op 'n distance sit of hy straf jou of hoe voel jy soms? As jy so afdaai het, kom ons sê so. Almal wil leef mos afdaai. Ik zal eens zo zien. Ik bid me uit en like altijd mijn mind van hij af en zo. En dat was, zoals ik nog gezegd nou, ja, ik was gewoon niet de afdag. Maar zij voelt niet af, ze les van niks en zij zijn nog feelings en zo. Zo hij zo ik het vat. Ja, ik was gewoon gaan daar iets. You know, en is niet een fase. So ja. Jy sê jou ma is jou biggest supporter. Sy is van staanspoor af as sy saam met jou. Jy soms wanneer 'n mens in die artistry is musiek maak of jy sing of jy dans of jy rap, soms moet ons hy validation kry of erkenning kry deur 'n kompetisie. Het jy al in kompetisies deelgeneem, talent shows? Ja, het was wat was het? Het was het een bus ding. Ik weet dat is zo'n naam, maar ja, dus ik ken me hoe kan me niet, wat ik samen met wat ik nog eens wat zo geript. Ja. Ik was me samen op het tijd en zo en ik heb deelgenomen. Ik heb de song al een paar maanden terug al gemaakt. Toen bijvoorbeeld zij zongen aan. Maar als het er nu ingekomen in zo van, was er nog baie zangers en wat zo. Ja, ik verstaan. Zo ja, ik heb al deelgenomen, net één keer of 2 keer denk ik ja. Zo maar like, ik zal nog met nou like deelnemen zeker goed. Wie kyk ITG op as 'n artist? Wie is jou rolmodel? Kan ik worldwide of kan ik niet zeggen Zuid-Afrika? Hoe moet ik zeggen? Eerst is Zuid-Afrika, dan worldwide. Ja, gooi. Ik zal zeggen worldwide. Die ene is in Amerika, is like DDJ. Like, ik kijk bij op naar hem, man. De way hij like, hemzelf represent. En ja, zoals ik zei, hij begint like, met niks. Ik ben daar zijn miljonair. En zo in, dan zal ik zeggen in Zuid-Afrika, zal ik zeggen Ali B. Nice. Hij is de reden hoe ik eigenlijk begonnen met muziek. Ja, Ali B, ja. Had ik verliefd raakte op Afrikaans muziek en zo. Ali B. Als je naar die video kijkt, die broer is recht. Weet je, ik heb hem gemeten. Dat was 2018, was een gig hier zo. Dat was mijn eerste keer. Was een gig hier zo in Koloniedalen. Het was een muziekvideo, een event. En toen werd ik en mijn één vriend die steeds geopend voor hem. Okay. Hij was nog artist, wat geopend het voor hem. En als je wat ik kon ontmoet, de tweede keer was wat ik nog lekker, we nog een beetje groter raken in de muziekindustrie. En toen is een muziekvideo shoot en dan ging Sam Aardse en elke, alle tijd wakkel nou Ali B moest een remix gedaan samen. En toen is like allemaal nog samen. Klomp influencers, famous, laat ik zeggen famous mensen en zo artists. En toen is like bij die event wat ze dan nog geschiet en daar ik ontmoet. Ik heb ook al, dan was het, weet je van, ik moest dit eens op pauze. Of jullie waren mijn Ali B en zo. Ja, ik heb voor me ontmoet al en zo, personeel like en zo. Met wie wil je graag performen? Met wie wil ik of een song samen maken, om zo te zeggen? Ik zal even liggen, nou. Op het ogenblik is ik net like, ik focus op mezelf eigenlijk. Dus tijd zal bewijzen, maar als ik moet zeggen, want ik doe nog kom op het ogenblik. Zo visa. Maar als ik moet zeggen, zal ik zelf zeggen like Ali B. Oké. Ali B. Want ik begin met diep, ik kan nog steeds diep doen, maar als ik maar net bij kom op het ogenblik. Ja, maar als ik kom bij kom visa. Oh, Tela zal ik beter weten. Tela, en hij mensen en zo. Maar zo ik zeg alle goede dingen van tijd, man. Ik is hastig, dus ik weet ik focus op mezelf op ogenblik. Ik is hastig en zo, ja. Dat is mijn enige mensen. Ik deed eigenlijk mensen wat ik zo graag aan moest doen. Ik moet nou, of ik één dag en zo. Ik was zo, maar dat ik begon, man. Dus toen ik me nou opgebloot op mezelf, op mijn eigen. Ik mezelf maar na. Het is heel groter artiesten nodig, you know. Werk op jezelf, laat die fans of je supporters verlieven raken op jou en niet op je andere persoon wat klaar voor je is. Zo ja, is me niet opgelicht in. Ja. Heb je al zo'n gevoel al om, kijk je na die les van die movie, man? Music? Yes. Niet zo, maar ik heb net like een break gevat. Zoals ook al nou,
Stang van lager af. Ik denk dat like een break wat van muziek af voor 9 maanden. Niks muziek release, want voor mij was het net like, ik weet niet wat om te releasen. Gaat niet mensen het like. Of bestaan ze, of gaat het weer opbouwen of zo. Maar ik heb nog nooit daar kan ik zeggen, dat mindset geeft van, oh, we gaan muziek los en zo. Nee. Het is maar net like, ik heb maar net een break gevat en zo. Maar ik heb nog nooit dat mindset geeft van, like lossen, zal ik zeggen. Zij praat nu van, zal mensen, je hebt me nou obviously jezelf je questions gevraagd, gaan mensen dat likes of niet. Kom je daar wat je jezelf een twijfel? Niet eigenlijk twijfel. Maar toen ik me niet bereik gevat heb en zo, toen ik like gezegd, mensen, nee, maar hier was nou en dan mensen hadden me gevraagd, maar wanneer lezen ze stil? En zo. Maar ik zei eens, like, twijfelen. Ik zei niet zo zeggen. Maar toen eerlijk te zijn, als daar, like, was dan, like, moet ik nou aangaan, de mensen waren niet, of like, de mensen supporten. En zo wordt ze, maar ik denk, ik zal alleen nog, kan ik ze met mijn hoop zetten. Ik doe maar niet, maar ik denk, een dag doe ik muziek voor mezelf en voor de mensen. Alles voor mij, alles is net een beetje mensen voor mij support. Ik zal uit de muziek niet vallen, maar het mij support, so ja. In welke project waar mensen bezig is? Oos is bezig. Of ik zal eens zeggen, Oos of ik wil nou zo'n feest of EP of album doen. Ik kan niet namen zeggen, maar Oos is nog niet uitgekomen bij de studio nu, maar Oos op plan, ik heb DJ Nino, DJ Shilo en Marcus Lasking. Ja. Hallo, Oos het, dan laat ik gepraat die hoor ja. En zo is net uitsteken bij elkaar. En zal dus bezig zijn met dat project en met nieuwe muziek en zo ja. Maar ik plan nou om het liefst voor die feest of het liefst een paar drukkertjes te release en dan het liefst november maand, middel november maand een project te release, like een EP of een album of zo voor die december maand, januari zo. Dus ik is bezig. Kijk eens, hij is een soort de goals. Als hij enige long-term dreams wat die man heeft, misschien in de next 2 jaar. Ook bij mij, ik wil mijn eigen business beginnen. Nice. Ik persoonlijk, ik teken niet in mindset van ik zal het zeggen van de hogeschool af al. En mijn eigen baas wees en zo. Als ik goed wat ik wil doen, wat ik nog niet bij uitgekomen gekomen is. Dus ik wil, was het laatst jaar of laatst vorig jaar, mijn eigen kledingbrand beginnen. Dat lijkt zoals met kleren, met kleding en winkels in te zetten. En wat wil ik gaan doen? Dat was een klomp ding wat ik wil doen, maar ik heb nog nooit daarbij gekomen. Voor mij was het net, ik was zo te bezig, zoals ik me nog eens zei, like, paar gigs elke naweek. Het is waar ik me nou ook een manager moest ingecreëerd om voor mij niet te van ik kan niet focussen op muziek schrijven, muziekvideo's, ik kan niet focussen op like rehearsal nou. Dan moet ik nog mijn bookings indelen en alles, alles was te veel voor mij dat ik nooit bij uitgekomen ben. Maar dus volgend jaar wil ik graag like, al mijn dingen doen wat ik wou gaan doen. Zoals klomp dingen wat ik wil doen, zo ja. En die volgend jaar zal ik zeker maken dat wat ik wil gaan doen uit de afgelopen jaren. Nice. Jij hebt nou die manager, of wat stop je nou raken de clothingbrand? Op het moment ik heb een manager, nee, maar ik heb mensen uit mijn manage. Oké. Ik heb klomp managers gehad alleen zo. Dus is maar net like, hoe kan ik zeggen? Deze kan nu zo evens een manager trusten. Als bij zombies vrienden, artists vrienden als van mij. Maar het manager is ook wel een vaste loop. Ja, met geld. En zo. Maar ja, op het moment weet ik, als ik nou weer manager moet krijgen, like, moet like, hoe kan ik zeggen? We moeten like, eerlijk zijn met elkaar man, en zo. Verstaan? Zo, hij is niet die enige ding, in professional. Nou, niet goed wegsteken naar artis af. Denk ik niet zo, ja. Maar op het moment weet ik. Jouw ma wat voor je support, gaan pak je af bij haar? Ik weet het is ommaken. Pak je af, praat je met haar of praat je met die girl? Die is daar, like, hoe kan ik zeggen, praat ik met ma over alles en zo. Nice. Ik zou altijd naar mijn ma toe gaan, misschien nog. Wat die was aan ma praat, maar of course aan mijn girlfriend ook, maar ja, met ma, like, praat ik, like, hoe kan ik zeggen,
niet skaam, als ik misschien iets te zeggen of zo, ik is skaam om te zien, of like whatever. Ik denk dat het gebeurt en zo zie ik. Ja. Kalmo, het ik gehoor, een paar maanden terug, had zo'n paar vlammetjes uitgestikt daar. Maar dan ook een beetje rood gaan. En Kalmo wordt die zo'n area gezien, kom eens dus eerlijk. Ja. Het hij vrees weer opgekomen, hier moet ik maar, hier kan dingen lelijk raken zo. Want zij zien ons nou op social media van die areas wat het al gebeurt. Dat zij voelt dat, ik kan ik weer in die straten lopen of ik kan niet naar dienen toe gaan of ik kan niet met die doen, want kijk wat gebeurt nou. Ik zal zeggen, ik heb die jongere broertjes en like, neefjes en verstaan. Ik denk nog bijna aan hulle nou. Als ik aan mezelf denk, alles nog kunnen ze wel buiten gaan die pad, verstaan ze. Dus ik is maar deze maar rustig, ik zeg nou hier zijn, ik ga maar niet plikken van, als ik misschien op een forum of even, dan ga ik maar plikken. Maar ik denk meestal, hoe kan ik zeggen dat meestal aan die jongens, verstaan ze. Van wat is er misschien niet, ze weet wat gebeurt is dat. Het speelt niet in die pad, ik over bij na cool, dwalende cool voor jou. So ja, ik ben niet bekommerd over die kinders man, van mij. Kijk, jij hebt away van muziek het jy uitgekry. Daar's laities, ik noem dat die wisdom session. Daar's laities wat nou naar jou toe, naar jou opkyk. Ik het voorheen ook al gesê as. Jy het nog gepraat van die laitietjies wat in gevaar in lewe as dinge kop uitsteek. Watter raad is dit daar vir 'n laitie wat voel hy moet net nou maar op die hoeke van die strate staan en drugs verkoop of drugs roep of hy wil ook maar nog met die kan hardloop. Watter raad het jy vir so 'n laitie wat op die drempel staan om hy call te maak? Vir my sal ek net sê, daai is die kan ek sê as okay, ek dink hoe kan ek sê waar baie laities na daai rigting toe gaan is was hulle probleme het en so, verstaan? Miskien dan is hulle lekker by die huisie en nou verkoop hulle dwalms of bevind hulle in gangsterisme en dinge. My ding sal sê, wat ek sal sê is hy sê altyd die oplossing. Maak gebruik van jou talent. Ik zeg altijd, als je talent hebt, maak gebruik van je talent. Ze kan baie vir kom, ze kan baie geld maken met je talent. Nou mensen, hoe kan ik zeggen wat hij koopt doen? Mensen wat hij koopt doen, ze kan baie geld maken met je talent. Dus als je talent hebt, alles is zo cool, ze weten nooit hoeveel ze kan komen, maak gebruik ervan. Als je kwijt tekent, ze kan baie vir komen, ze weten nooit. Als je niet talent hebt, maak gebruik met je talent. Dat is wat ik zal zeggen voor de jongelingen. Nice man. Hoe belangrijk is het voor ouders om hulle kinders te supporten? Want jy het gesê, jou maat vir jou mic gekoop, sy staan saam met jou. Hoe belangrijk is het? Voor mij is baie belangrijk though. Is baie belangrijk. Van sy onthou as jy iets gaan doen, sy gaan altijd jou ma, jou pa, jou familie, even jou familie, sy support like benodig. Wie benodig, maar ze gaan altijd verwachten, like, joh, maar hoe kan je support? Dat niet voor mij niet verstaan. Dus ik zal zeggen, hij is baie belangrijk nog als. Zo ouders en goed jou support. Die muziekbedrijf is, iemand het nou gesê, music is a business. Of music business, so die business side is waar ons soms niet lekker verstaan. Ik denk, zij het als ik elkaar klippen gekou raken naar die business side van muziek. Wat een raad het jy voor die youngsters aan buitenkant, waar hulle dalk los die maar, hulle verstaan nie die ding van die business side en dan raak hulle verloren. Soos jou streaming geld wat jy moet kry of jou booking fee, wat gaan gepaard met booking fees, as jy miskien vra vir 'n fietsie fooi. Hoe werkt die story? Want soms is die ouens verstaan niet en hulle voel net, ach man, laat ons net dingen doen, maar hulle verstaan niet die geldzaak van die nie. Soos ik zou zeggen, zij kan baie geld maken met muziek. Zij kan baie geld maken met muziek, ik heb dat ervaren. Klomp geld wat ik elke maand gekregen in like different inkomsten van muziek af. En dingen zo, ik zou zeggen, zij kan
hoe kan ik zeggen, soos mense kan sien ook, party Afrikaanse artists maak klomgelde. Je kan zien like, wat hulle doen en zo en zo en zo. Dus als mensen niet die mindset sal hê, like amper so like jy kan baie geld maak. Mense, party mense vat dit net as like ag jy kan nie geld maak uit nie, maar jy kan eintlik geld maak uit. En nou as jy viral begin gaan jou bookings. As jy maak op nou 'n maand. Okay, dan nou hoeveel pryse is, maar as jy nou viral is en jy is wel bekend, op pryse kan jy laag wees. Maar ook maak bijvoorbeeld gewoon. Het is nou voor iemand nou wat misschien nou niet wil wonen, amper nou zo met geldzaken en zo. Ik maak een voorbeeld nou. Imagine, jouw rate is misschien nou 2600 of 2500 per gig. Nou imagine gewoon net, zij wordt een naweek, elke naweek wordt zij, maak bijvoorbeeld die Sarah wordt zij. En dat was bij events wat aangaan hier in Zuid-Afrika. Maak bijvoorbeeld, zij wordt die vrijdag 2 keer geboekt. Sarah 2 keer. Next week weer 2 keer. En dan komen er misschien nog Sarah's, zondags misschien nog like belangrijke, hoe kan ik zeggen, holidays of zo, verstaan? Nou, je meent het gewoon in de wereld ze maken einde van de maand en zo. Nou, zeg maar dat ik koop toe van, like, zus artists en zo, wat die video weken dan en zo, maar ja, mensen kan eigenlijk wat maken. Dat is kan ik zeggen, is bij de muziekindustrie is bij evil. Is het ook bij geld, zal ik zeggen. Ja. Kijk eens zo, als wat goed die breakdown van 2-5, wat gaan naar de manager toe? Zo kan ik zeggen, ik persoonlijk, no? Gooi. Dat kan ik het zien, maar nevertheless. Voor mij was het zo, no, mensen uitgereikt naar mij toe. Of voor mij geholpen, no? Oké. Managers, al het zelf voor mij gezien. Dat is ook niks uit de deal. Ik heb een bra wat ook, hoe kan ik zeggen, wat ook like, sponsor mij gedaan, wat met driver was op de tijd. Oké. Hij heeft mij gezegd, like, hij verwacht niks van mij af. Nou, en zoals de mensen komen naar mij toe en hulle zeggen van mijzelf, hulle verwacht niks van mij, hulle me niet helpen. Maar als je wat in hij voelt, nee, maar ik kan niet, laat zij iets van die doen, verstaan. Ze vat mij jouw kat en zo, but like most of the time, like, als maar alles maar van mij, het helemaal niet gaat doen uit hulle liefde. Zo, ja, dat is baie weird, maar ook. Jong mannen wordt deesdae ook gezien, hulle mors. Hulle mors, ik generalize, disclaimer, dat is maar hoe dingen gaan. Dat slaap rond, maak babaykies en dan worry hulle nie. Wat 'n boodskap is dit vir so 'n man? Wat 'n jong meisie, 'n jong dame se lewe opmors. Net om sy lus te bevredig. Ons moet op ons 'n lekker conversation. Ons val nie iemand aan nie, nee. As man net, ons sê man net vir die manne daar wat 'n devastation hulle veroorsaak. Is ja. Ik zal niet bij jou kan zien en ik heb nog hoe kan ik zeggen. Ik heb nog dat doen niet. Ik heb nog een babai kind wat even niet, maar wat ik net zal zeggen is, wat ik nog zie en zo, support me, of wat ik kan en zo. Support me, want dat die vrouw kan niet alleen, of je meisje kan niet alleen, die kan supporten en dingen niet, maar kan niet die maar in die paar worden zo. Dat is wat ik kan zeggen. Te veel uit te zien, maar als ik zeg support en ja, wees daar. Voor haar en voor jou, arbeidje. En ik denk dat we een beetje ook verstaan dat wanneer je seksueel actief is, wat je eigenlijk ook probeert is om protection te gebruiken. Dus je weet oor, niet net over babaykie nie, maar over die ziektes ook wat daarmee gepaard gaan. En vooral artiesten, alle travel die land plat. Alles die naweek daar en alles daar is makkelijk om in een treppen te vallen om met een dame te gaan slapen en bop je ankel. Dan moet je rekon. Of jij hardloop weg van je consequenties af. Want die dame zien je niet weer. Nie. Wat ik eigenlijk veel vraag is, hoe blijft jij, hoe houdt jij je kop? Want die verzoeking is groot. Wat maakt jij voor jezelf te zeggen, nee, de ATG, dat is niet wie ik is. Dus like, hoe kan zoals we nog eens zeggen, nou, like, zoals maak bijvoorbeeld zoals artists bijvoorbeeld nou bij steeds in, like, Amazon meisjes gewoon les aan voor, allemaal zoiets. Yes. Voor mij, zoals ik me nog zeg, ik ben nog girlfriend verstaan, dus ik kom nog bij je lang. Zoals meestal van die tijd, vat ik mijn girlfriend samen. Oké. Zo, dan zal je ladies misschien nog zien of zo en zo, nee, maar uit de meisjes en zo, dan gaan we zo en zo.
Daar is partij meisjes wat aan me waren, jongen. Yo, dat zie je mezelf, joh. Maar ja, maar mijn ding is net ook, ik ga naar die event hoe even gaan om mijn ding te doen. Na high class, misschien een teken net blij, misschien ook kijk, misschien nog een artist wat ik wil zien live bijvoorbeeld. Zeg misschien net zo'n lekker vibe. Dan niet langer naar huis toe. Dan zoeken we maar niet aan. Nice man. Hier is mensen wat veel wil boeken, right? Booking info. Gooi dat uit daar voor de mensen. Hulle kan me kry op Facebook, TikTok, op al mijn social media is net ITG. Dus I-T-I-E. Misschien stangen ze stripetje. Ja. Ik kan allemaal zeggen stripetje en like ze. Als je net mijn naam zet, zal je zien op Facebook, TikTok, Instagram. Ja, al mijn social media. Naam is dezelfde, zo ja. Ik kan nog niet mijn nummer geven van. Ja. Maar ja. YouTube? Ook ITG. Oké, nice. Alles. So daar wil je die man zijn socials gaat checken uit daar zo waarmee men bezig is. Hij is available om te performen. Obvious, mensen komen wie real. Performances komen in een prijs. Hier is een well-established artist, respect die man zijn kracht en dat gaat uit voor allemaal. En geef voor hem wat er toekomt, want hij komt al jaren aan met die riddim. Als je net een fly by night en dan wil je quick buck maken, je laat gehoor hoe hij operate, hoe professional hij is. Zo luister wat die man zegt en vat hem op zijn woord dat wherever hij gaat. Als dat numbers, niet numbers van die numbers wat kloppie, maar voor die mensen wat opdaag. Zo kom ons respecteer voor wie hij is en boek hem op zijn socials, jullie zullen maar krijgen, ITG, al die platforms. Kijk voor hem uit. Anyways, bro, jy kan niet zo ver komen uit Kuilmoor, Kloetjesville toe. En zij komt niet voor ons een verse kon repeat. Weet kijk, oké op je verse, om die freestyle bezig te zijn. Ik heb altijd een freestyle. Ik heb mijn vrienden in groeps. Maar like, juist daar. Ik weet niet, kan ik me freestyle? Ik weet niet eens wat is freestyle. Like, ik is maar niet like ik is niet als ik als ik in de studio was, ik schrijf me goed neer. Ik zal alleen nog freestyle. Betekent is like woordjes en zo. Maar dan ik wil niet meer best tegen. Maar like freestyle ik moet zeggen, zal ik nog gaan doen. Want ik heb lang laatst gefreestyle. Ik wil in de auto komen, rappen en dan best aan zo. Indag iets dat ze schrijven. Ging het voor zo'n jong verse daar zo. Indag iets. Hij moet anders nou iets schrijven. Moet ik veel beat toe krijgen? Of gaat je net zo gooien? Kan ik dan Indag iets wat je aan zo dan speel dan is ik even gooi bro. Gooi. ITG, alle socials. Ga check die man uit. Like, comment, subscribe op YouTube, Instagram, TikTok, Facebook. Die man is daar. Gaan kijken net daar. Die man is daar. Jullie weet, Mr. Khaled Goose is in die skag. Goeie vos. Wat zeg je daar? Die is een love song, ja. Oké, nice. Maar ze, kom en zo. Gooi mee, bro. Broer, wat samen dangen ze. Ja, niet met voice, die chorus en ik voice, maar niet samen dangen. Is dat iets niet wat je aanwerkt of is het al uit al? Is uit al. Oké, no problem. Gooi. Vat eens een beetje terug. Hoe moet ik dan net zo? Ja, geef hem mij. Gooi, zei net, joh, mij tellen op. Voice for no one. Dit is iets jelle. Ja, gooi mee bro. ITG en die skag. Laat op jou, want zij zijn mijn superstar. Zijn mijn superstar, die queen wat ik niet in mijn leven. En als ik er zeker is lief voor jou, moet ik weet ik dat waarheid. En ik voor die mensen te weten, dit is mijn waarom? Sans, je kan niet zo naar jou. Sans, je kan niet zo naar jou. Wie verliest het deel weer van mij? Van, het was daar voor mij toe, niemand daar was voor mij. Je me support lately, ik apprecieer mij alles, ik kan niet kaloos. Wanneer ja, het is mij alles, ik kan niet kaloos. Hoor die stukje man. Ja, het is mijn maandag tot zondag, mijn kost en mijn brood.
Zij is al wat ik weet, zo kan ik kaveloos met alles. Met alles. Ja, ik kan niet soms zeggen, maar nou zeg je wat. Ja, jullie kan niet zo gaan uitchecken op YouTube, op alle platforms. Songs namens met alles. ITG, feature, DJ Shilo. So ja, check it out guys. Yo, jullie daar hoor jullie, die man is net op een ander level. Hij heeft het nou zo seamlessly gedaan. En dat is maar net hij passie wat om hem is en hij liefde wat hij heeft voor muziek. Wat dingen net laat vloeien van hem af. ITG, ik zit zo, ons het een afspraak gehad laatst week, of laatst vorige week ook, nee? Ja. En ik vraag toch die vader, ik moet voor ITG, ik moet ook voor hem brood geven om huis toe te vatten. En dat komt uit John 14, nee? Laat ik net gewoon hierdie vers skryf vir jou. John 14. En dat gee vir ons die aanduiding van vir wie hy regtig is en waarvoor die naam eintlik kom vir hierdie episode. En dan gaan jy nou sê wat die episode se tema is of se titel is. So dit is John chapter verses 14 in the Mirror Bible. The proportions of what I will accomplish are astonishing. I will prepare a highway for you, just as in the Oriental custom, where people would go before a king to level the roads to make it possible for royalty to journey with ease and comfort. Then I will personally come to your escort you into the royal highway, guiding you to be where I am in seamless face-to-face oneness in the Father's embrace. By fully identifying myself with who I have mirrored you in me, so that you may be completely at home where I am. Bro, die is vir jou. En ek vra vir die vader, wat probeer hy sê? En die woord wat uitstaan is royalty. En in Revelation sê dat daar is paaie wat uitgesit is met goud. Daai paai is uitgesit vir jou omdat jy royalty is. Jy kom hulle pad aan, jy het hulle pad geloop, jy het soms gevoel jy wil 'n breek vat, dan miskien raak die pad te lank vir jou. Jy is nou weer op hierdie pad. Jy kan nie van hierdie pad eintlik afkom nie. Jy is royalty, sien jouself as royalty my broer. Moenie neerkyk op jouself nie. Sien jouself dat jy op dieselfde vlak is waar Jesus is. Jy wil Jesus bekom, jy is klaar Jesus. Want Jesus sien vir jou in hom en Jesus sien vir hom in jou en jy sien vir Jesus in jou. So whenever jy in die mirror kyk, sien jy vir Jesus. En daai is op die level waar jy is. Jou kracht wat jy met besig is, wys vir ons op watter level jy is. Jy is royalty bro. Niks meer, niks Larry, royalty. En moving forward, royalty. Staan op my naam, royalty. As mense wil sê, nee my bro, ons kan nie, no bro, sorry man, royalty. That is my value, that is wie ek is, sorry, maar ek kap net aan. Die mindset wat jy het my bro, is baie min mense, wat ek het so sê, jong mense, waar het het. Om so te sien dat ek is open-minded, ek kyk 'n ding van 'n different perspective, again, as royalty, want kingship, kyk mos van bo af, en dis wat jy doen. Jy het 'n broad overview, 360 view, my bro, hardloop met daai. Ek wens jou alle sterkte toe, die projects waarmee jy besig is, sterkte bro, mag het gaan na sukses tot sukses, songs wat jy gaan release, mag het international gaan bro. Dit mag het viral gaan in 'n japtrap en mense wag. Hulle is honger, jy het gesê. Hulle wil feed van jou energy. Ons is op pad na December maand toe. Dis die perfect tyd om te release en dinge warm te maak. Laat loop my bro, moet nie stil staan nie. Daai ouens wat jy met besig is, hy's OG's, hulle ken hulle storie. Doen jou ding. Ek kan nog onthou toe jy song hier in die dorp gemaak het ek jou video gesê en ek sê vir jou ITG, doen jou ding my bro. Doen jou ding. Moenie laat mense vir jou stop nie. Ons sien hierdie man op groot arenas. Ons sien hierdie man sold out stadiums. Ons sien hierdie man weer die wêreld aan die brandstiek waarmee hy besig is. Dankie bro dat jy uitgestiek het. Mense dis ITG, check sy socials. Julle sal hom maar kry. Die man is besig met nuwe projects. Voor die jaar eindig. Sien ons dit goed, né? Ja, bo. Daar sê so is 'n EP, hoe kan ek nou sê? Sê custom EP, 'n festive EP. Ja, festive ja. So ons gaan uitkyk daarvoor, ons gaan lekker jol en ons sien vir jou binnekort weer dinge aan die brand insteek. Thanks bro. Gaan in vrede. ITG Royalty. Episode se naam is Royalty.
Dis Wisdom of Solomon. Dankie dat julle ingetune het. Pum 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 pum. Totdat ons weer mekaar sien. Gaan in vrede in julle. ITG, rockstar, wat sy is my broer. Dankie man. Het jy maar dit enjoy? Baie. Nice om hier te wees man. Dankie my broer man. En ja, sterkte my broer man met wat jy gaan doen.